Gelver was hier de baas. En daar hebben wij de plaatselijke commandant in dienst van de hertog van Gelver. We lopen even. Actions, ready to march! March! Te verwerven voor hertog Jan van Brabant. Ze gaan even dreigend tegenover elkaar staan. En dan beginnen de twee commandanten al met elkaar te vechten. En jullie moeten onszelf verlaten. Ik denk dat we op de middel van een beetje aanmoediging kunnen gebruiken. Wie is er voor Montfort uit Gelder? Hendrik van Kranenburg, het commando aan zijn waterdrager. Die Hendrik van Kranenburg is toch een huurling, dat is niet te vertrouwen. Hij valt toch nog aan, terwijl Timotheus van Montfort dacht dat hij het gevaar had afgekocht. Wordt hij in de rug geschoten en de veldslag gaat wel degelijk verder. De gewonden worden opgeraapt. Iedereen verzorgt zijn gewonden. Deze keer is het Romelis. Eén naar de ander gaat inmiddels neer. Schieten! Wat een blauwpaard! Sommige van de ridders lijken inmiddels meer op een egel dan op een ridder. Maar een paar staan er nog. Ja, dan gaan we ze nu even bang maken. Ik tel tot 3 en dan gillen jullie zo gevaarlijk als je kan. 1, 2, 3. En dat kunnen jullie beter, dat kunnen jullie beter. 1, 2, 3. Dat is 1. Dat is 2 punten voor Van Zegwaard. Geef hem een applaus. Super. Dat is 1 mis. Dat is 2 mis. En dat is 3 mis. Geef hem een applaus. Daar gaat hij, Cornelia. Dat is 1. Dat is 2. Dat is 3 punten. 1. Oeh, 1 punt voor vrouw van mij. Here we go. Dat is 1. Dat is 2. Dat is 3. Ja, ja. Gaat hij. Dat is 2. Dat is 3. Dat is 4. Applaus. Pak jij de punten. Oké, allebei de lans. Als je klaar bent, let's joust. Wow. Ik zag een afglijder. Dat betekent dat hij via het kuras of het schild die kant op gaat. Hiervoor
worden geen punten gerekend. We doen de match nog 1 keer over. Heer Van Beek, als u zover bent. Heer Siewert, als u zover bent. Oh, even wachten. Heer Siewert, wachten. El Toro, even wachten. De beschermplaat onder het schild was iets verbogen, dus ik had er een gat. Oké, als jullie er klaar voor zijn, let's joust! Let's go, let's go, let's go!